Ik ben Marcienne en ik ben 10 jaar. Ik ben Rafael en ik ben 10 jaar. Ik ben Jet en ik ben 10 jaar. Ik ben Vicky en ik ben 10 jaar. Ik ben Florien en ik ben 10 jaar. Ik ben Fleur en bijna 11. Ik ben Sophie en ik ben bijna 11. Ik ben Kirsten en ik ben 10 jaar. Is er ook iets dat u zou willen veranderen in Maastricht? Jazeker, ik denk dat we in Maastricht, in het centrum van de stad, dat er meer groen mag komen en dat er meer dingen en ruimte komt voor kinderen en voor de jeugd. Van de ligging van de winkel. We zitten op een hele mooie plek. Er komen hier heel veel mensen langs die een rondje maken door de stad. En tegelijkertijd, omdat we hier zitten, maken heel veel mensen het rondje omdat ze naar onze boekhandel komen. Dus we zitten op een goede plek. Welke activiteiten en evenementen vinden er in de winkel plaats en waarom? Wij organiseren heel veel activiteiten, zoals auteurs die in, schrijvers die een nieuw boek komen presenteren en signeren. Schrijvers die komen vertellen over hun boek. Maar er vinden hier ook muziekoptredens plaats. Er wordt ook gedanst. Er worden lezingen gehouden. Er worden debatten gehouden. Er gebeurt hier van alles. En dat doen we omdat de boekwinkel een hele mooie plek is voor mensen om elkaar te ontmoeten. En het met elkaar over van alles en nog wat te hebben en samen iets te beleven. Waarvan kwam het idee om in de kerk een boekenwinkel te maken? We kwamen hier kijken naar een boekhandel, naar een goede plek in Maastricht. En toen was er hier in deze kerk een slangententoonstelling. En toen zag de kerk er heel slecht uit. Maar toen hebben we toch naar het gebouw gekeken en gezien dat het een hele mooie plek zou zijn om een boekhandel te beginnen. Omdat het een bijzondere plaats is. Daarom zitten we in deze kerk, omdat het een bijzondere plek is. Heb je niet liever een modern pand gehad? Dat is heel goed dat je dat vraagt. We hebben er echt voor gekozen om niet in een modern pand te gaan zitten, omdat het karakter van dit gebouw en de bijzonderheid van het gebouw eigenlijk ontzettend goed bij boeken past. Wist u dat die winkel een van de speciaalste boekenwinkels van Europa is? Ja, dat weten we heel goed, omdat er veel over ons geschreven wordt en heel veel mensen ook hier naartoe komen om naar deze boekhandel te kijken in deze kerk. Dat komen ze ons wel vertellen. Wat vindt u van het online verkopen van boeken? Online verkopen van boeken, van allerlei zaken, kun je niet meer wegdenken, dat hoort erbij. En je kunt tenslotte online ook alle boeken in deze winkel bij ons bestellen en die kunnen we dan ook direct van hier online met de post naar jou toesturen. Dus dat hoort er gewoon bij. Denkt u dat de winkel over 5 jaar nog steeds bestaat? Of misschien anders? Ook ik kan niet in de toekomst kijken. Als we hier met z'n allen daar hard voor werken, dan denk ik dat dat zo is. En dan denk ik dat de combinatie die we zoeken met, zoals dat heet, online en offline, dus de boeken hier in de winkel en de boeken online, de combinatie daarvan, de dingen die we organiseren, ik denk dat dat het voor heel veel mensen nog steeds plezierig en leuk zal maken om naar de winkel toe te komen. En niet alles online te doen. Ten slotte gaat het om is shoppen, boodschappen doen, dingen kopen, is ook gewoon samen heel leuk iets doen. Niet alleen maar je product in huis krijgen. Het is hier erg gezellig. Waarom zit Coffee Lovers in de winkel? In een boekwinkel ga je snuffelen en neem je boeken mee en wil je eens rustig in kijken. Maar je komt ook vrienden en bekenden tegen. En dan kun je dus ook samen, als je dan samen koffie kunt drinken en wat kunt eten 's middags, dan vinden mensen dat heel gezellig. En met Coffee Lovers is dat ook gewoon heel erg gezellig. Ik denk dat over 20 jaar de stad, dat er auto's zijn die een boot kunnen worden en een vliegtuig en gewoon kunnen rijden.
En dat er mensen springschoenen hebben. En dat de winkels heel erg kleurrijk zijn. En dat op het Vrijthof een soort van Disneyland is. Blijf staan, maar om de winkels blijven omheen staan, maar overal zijn bomen erop. Ik denk over 20 jaar dat de stad één groot groen iets is. En dat overal om de hoek veel prullenbakken zijn, waardoor nergens meer afval ligt. Geen winkels zijn en zo en allemaal robots zijn, omdat die de baas zijn geworden. Ik denk dat er heel veel groen is en het Vrijthof is dan een heel groot kinderpaleis waar de winkels zijn gewoon waar ze nu ook zijn, maar dan hele grote winkels. Ik denk dat het dan allemaal over het Vrijthof allemaal lopende banden gaan met allemaal dozen die je van het internet hebt besteld of zo, met allemaal kleren of broeken. En ik denk dat er vliegende auto's zijn en dat mensen niet meer door de stad gaan lopen voor de dingen te kopen, maar alleen naar het dorp bij het internet. Ik denk dat er op het Vrijthof heel veel attracties zijn. En dat veel dingen gratis zijn en dat je overal zomaar kan inlopen en dat er misschien ook wel veel meer elektronische dingen zijn, dat zal wel. En dat er ook vliegende auto's zijn. Echt? Ik denk wel dat je veel meer dingen online kan kopen, maar ik denk ook wel dat er nog wel winkels blijven. Tenminste, dat hoop ik. Dat er heel veel op internet gekocht wordt. Ik denk dat het veel meer dat heel veel mensen daar hebben ze zeg maar een robot en die doet dan alles voor je in huis. Spullen kunt kopen in de stad, maar ook veel online.